Ja, Vader. Uw naam is heilig. U bent de koning der koningen, de Heer der Heer. En ik wil u vragen vanavond, Vader, om door de rij heen te gaan. Maar Vader, voordat u door de rij heen gaat, wil ik u vragen voor vergeving. Vergeving, Vader, voor zonde. Vader, reinig mij en reinig het volk. Heer, opdat u uw werk kan doen door ons heen. Vader, ga door de rij. Raak niet eraan, Vader. Dat ze u mogen zien. Dat u misschien woorden voor de mensen hebt vanavond, Vader. Of een genezing. Heer, ik dank u wel voor de openbaringen die u mij deze week hebt gegeven. Voor de rust die u mij hebt gegeven, maar vooral voor uw bescherming, Vader. Want zonder u kunnen we niks doen. Maar met u zijn we overwinnaar. En het volk van God zegt: Amen. Halleluja. Halleluja. Heb jij verwachtingen vanavond dat God iets gaat doen in je leven? Eén knip. En God heeft jouw leven totaal veranderd. Amen. Geloof je erin? Amen. Ik heb zoveel mensen zien veranderen. In één klap. Dat God hun leven totaal veranderde. Ik had een jonge dame. Ze had heel veel jaren. Had ze last van haar rug. Ze wou eigenlijk wel de hele wereld op haar rug nemen. Ik zeg tegen Anneke, zei Anneke, wil je dat vrij laten, wil je dat loslaten? God, soms zullen mensen controle houden in hun leven. En zij zegt, ik ben er zat van, ik ben zat van een rugpijn. Ik zei, amen. Zei, weet je wat, zoek niet naar genezing. Misschien zijn hier vanavond mensen die op zoek zijn naar genezing. Zeg, je bent op de juiste plaats. Maar zoek de geneesheer. Want de geneesheer maakt u vrij. Misschien zeg je, ja, ik heb bevrijding nodig. Zoek niet naar bevrijding. Maar zoek de bevrijding. Want Jezus kan jou alleen vrijmaken. En hij wil jou vrijmaken. Ik heb hier een paar mensen. En ik heb een Deborah, die wil ik zo naar voren laten komen. En Deborah, die kwam bij ons in de gemeente jaren geleden. En ze vroeg, mag ik komen? Ik zei, natuurlijk mag ik komen. Ja, zei ze, maar ik ben uit zoveel gemeentes geweerd. Die wouden mij niet hebben, die vonden mij lastig. Deborah, kom eens naar voren toe. Halleluja. Bedankt jij, bedankt jij. Borderline. Oké, Deborah die had borderline. En normaal zou je dus nooit vrij kunnen komen van borderline. We moeten leren mee leven in alleen maar therapie. En wie was jouw therapeut? Halleluja, Jezus. Amen. Ja. Vertel eens aan de mensen, wat is er gebeurd? Nou, ik had gewoon een heel... Ik ben spannend om te vertellen, om hier op woord te staan. Het gaat er gewoon om van. Ik had borderline, trekken van borderline en behoorlijk ook. En ik had er gewoon heel erg veel last van. En mensen hadden zoiets van. Die vrouw valt niet te leven, weet je wel. Het ene kwartier had ik zo gedrag, het volgende kwartier was ik weer blij, het volgende kwartier was ik weer boos. Het volgende kwartier kon ik mezelf alweer wat aandoen en het volgende kwartier was ik weer heel vrolijk. En elk kwartiertje ging dat, dan kreeg ik een ander karakter. Ja. En dat is eigenlijk borderline. En jij moet maar mee leren leven en dit en dat. Maar ja, ik zei van, ik geloof dat God mij hier vanaf kan helpen.
En ik ben zoveel jaren in therapie geweest en elke keer ging ik naar voren en zei ik, ja, ik wil van die borderline af. Ik zeg, al duurt het 20 jaar, al duurt het 30 jaar, ik zal vrijkomen van borderline. En ik kon er vrij te staan en God heeft mij bijgemaakt. Ik heb er totaal geen last meer van. Ja, ik heb 3, maar ik ben er nu vrij van. En zelfs mijn zus heeft met borderline gewerkt, ook in het ziekenhuis. En die zag ook hoe behoorlijke borderline, zelfdoding, weet je wel, zelf opvreten, zelf pijn slaan, van alles en nog wat. En dat zijn dan de trekken van borderline. Maar mijn zus kan geen enkele trek van borderline meer in mij zien. Halleluja. Want de Bijbel die zegt, het gelovige gebed zal de persoon beter maken. Ik geloof je erin? Wie wil vandaag een wonder meemaken? Ik. Halleluja. Prijs koning Jezus. Weet je, vorige keer waren we hier en toen hadden we een jonge dame. Oh, wat een springend veld. Jongens. Echt waar. Ze zit nu op te lachen. Bianca, wil je eens naar voren komen? Halleluja. Ze staat op een video, hè. Ik ben daar zitten toe geweest. Ik heb mijn auto, ja, wel normaal rustig rijden natuurlijk. En voor een interview te maken. En misschien hebben sommigen jullie dat gezien op het internet, op Facebook. En misschien ben je daarom hier vanavond gekomen. Maar Bianca, vertel eens wat de Heer heeft gedaan. Nou, ik heb al mijn hele leven lang heb ik eigenlijk fibromyalgie. Ik heb reuma en ik heb artrose. Maar van mijn fibro heb ik heel veel last van. Door mijn hele lichaam, alles doet me detacheren. Deed. Want God heeft me aangeraakt. En ik ben gewoon echt vanaf. Vijf weken ben ik echt gewoon van mijn huidpijn af. Echt helemaal. Halleluja. Halleluja. Ja, dat is geweldig, hè, als je dat ziet, hè. Ze kwam naar voren toe. En ze zei, ik heb overal heb ik pijn en ik maakte nog een grapje. Ik hou van grapjes maken. En David Maasbach, die zal dat niet leuk gevonden hebben, maar dat geeft niet. We mogen af en toe eens een keer een grap maken met een groen naar een man of een vrouw Gods. Meneer, broer, de Heer Jezus staat ook humor. Amen, amen, anders had hij mij niet gemaakt. Juist, doe zo. Prijs komen mee. En weet je, God is gewoon totaal anders. Ik ben blij dat Joop vorige keer nog een beetje doof was. Toen ik een eindje verderop stond, vroeg ik aan hem als hij 50 euro wou. Maar dat hoorde hij net gelukkig niet. Maar nu als ik hem dat zal vragen, doe ik maar niet, want dan ben je het kwijt. Dus Joop, wil je eens naar voren komen? Wat is er vorige keer gebeurd met jou? Ja, ik kan in ieder geval, ik ga verder voorbellen, zoals wij dat noemen, dan, hè, die hoortoestellen. En ja, hij zegt van, nou, zal ik toch eens een keer voor je binnen dan? Ja, altijd goed hoor. Ja. Dus hij heeft gebeden voor me. En ik ga het oorbelletje uit en ik stond die kant op. En hij liep daar ergens, maar ik hoorde wel alles. Ik hoor nou wel scherper. Alleen nog, ik mis wel de hoge toon. Dus ik heb dan nog wel de hoorapparaten. Alleen nog duidelijk om de hoge toon te horen. Ja. Oké, halleluja. Vader, u bent de schepper. En ik dank u wel. Dat ook jou. Op dit ogenblik. De hoge tonen zal horen in de naam van Jezus. Gaan we even wat doen? Wie wil even hoog zingen? Joe! Hoor je het? Ja, duidelijk.
de test. Amen. Amen. Kijk, weet je wat het mooiste is? Waar Jezus komt, zal de nacht verdwijnen en zal de licht gaan komen in mensen nood. En ook doven zullen horen, lammen zullen lopen, blinden zullen zien. En ik had er van de week voor gebeden. Zei Heer, geef mij geloof voor iemand die blind is. Nou, ik heb al veel mensen uit de rolstoel mogen halen. Veel mensen. En ook mensen die lang waren, een jonge meisje, vorige keer verteld. Maar ik geloof vanavond dat God bijzondere dingen gaat doen. Hele bijzondere dingen. Weet je, ik geloof ook in overdracht. Overdracht van de zalving van God zijn geest. En de mensen die komen wel eens bij mij. Wil je voor de fles olie bidden? Kopen ze allemaal van het goedkope olie, hè, bij de Aldi weg. Laten ze voor bidden. Dat is dan een keer €350 per milliliter. Klapje. Maar dan ga je ervoor bidden. En dat is zo belangrijk. Dat je bidt voor elkaar en ook voor olie. En ik heb een jongen, die kwam bij mij. Gabriel, wil je erbij komen? En deze jongen, die was net tot bekering gekomen. Hij gaat me vandaag ook helpen. Hij is mijn assistent. Straks hier ook even een beetje op het podium. En dat is geweldig dat Gabriel dat wil doen. Hij is een hele jonge kind van God. Maar ik geloof erin dat hij helemaal op een machtige wijze gaat gebruiken. En hij kwam naar voren toe. En hij zegt, Hans, wat zei je? Ik kwam naar voren toe, want ik vroeg aan Hans, want mijn moeder was op dat moment ernstig ziek. Die heeft een ongeneeslijke ziekte. En het ging op dat moment heel slecht. Dus, het leek er allemaal op dat ze geopereerd zou moeten worden. Dat er iets geamputeerd moest worden van haar lichaam. En ik vroeg aan Hans, van Hans, het gaat niet zo goed met mijn moeder en ik wil er graag voor bidden. En toen zei Hans tegen mij van, ik ga jou helpen, we gaan voor jou bidden. En dan ga je zelf met zalfolie, ga je het op haar voorhoofd neerleggen. En dan ga jij voor haar bidden en dan weet ik zeker dat ze gaat genezen. Dus zodoende heeft de gemeenschap heeft gebeden samen met mij, zodat ik mijn moeder vervolgens kon helpen. En ik ben naar mijn moeder gegaan. En ondanks, naast dat, ze gelooft zelf niet. Dus ik ben de enigste gelovige vanuit het gezin. En ik heb voor haar gebeden. En ze belde me enkele dagen later op, huilend aan de telefoon. Want ze was naar het ziekenhuis geweest voor controle. En ze was gedotterd. En ze zei van, ja, er is een wonder gebeurd. Ze zei van, ik hoef niet geopereerd te worden, want er stroomt weer bloed naar mijn ledematen. Dus ik hoef niet geopereerd te worden. Jezus. Maar wat heb je toen gedaan? Je hebt je er gelijk laten? Ik heb me laten dopen. Dat zit er nog bij. Ik had voordat dat zou wonder, ik had al gebeden voor moeder, maar ik was aan het overwegen om me te laten dopen. En ik had tijdens het gebed dat ik aan God gevraagd van God, als u mij wat kan laten zien, iets van een wonder, dan weet ik dat het voor mij een teken is om mij te laten dopen. En zo geschieden. Halleluja. Praise God, Jezus. Halleluja. Amen. Ik ben zo blij wat God doet in mensenlevens. Amen. Als je kijkt naar Johannes 5 vers 8, dan gaat Jezus, die komt daar bij het badwater van Bathseba. En daar is een man, 38 jaar, dat hij daar zit en dat hij kreupel is. En Jezus die vraagt aan hem, waarom ben jij nog niet genezen? Waarom? Wat is jouw reden dat jij bent nog niet genezen? En hij geeft iedereen de schuld. Hij zegt, ja, als ik in het water wil, dan is er al iemand voor mij. En ik heb geen mensen die mij kunnen helpen.
Hij geeft iedereen de schuld, behalve zichzelf. Hij kijkt niet naar zichzelf. En dan heeft Jezus totaal geen enkele medelijden. En er zijn in heel veel gemeentes, in heel veel kerken, ik bekritiseer ze niet, maar dan gaan ze bidden voor de zieken. En wat doet Jezus? Bidt hij voor de zieken? Wat doet hij? Hij geeft een commando. Hij zegt, sta op! Halleluja. Sta op in de lijf! Sta op in glitter! Want de heerlijkheid van God is over jou gekomen. Geloof je daarin? Wij moeten als kinderen Gods, moeten wij gaan staan in onze autoriteit. Sta op. Ga niet zitten te janken. Want jouw janken doet er niet toe dat God jou gaat genezen. Daar doet God niks mee. God die wil vrouwen en mannen zien van geloof. En zijn hier vandaag vrouwen en mannen van geloof. Amen. Geloof jij dat God jou kan genezen? Amen. Amen. Ja, ja, natuurlijk. Geloof het. Natuurlijk. En Jezus die is daar bij het badwater. En die zegt dat tegen deze man. En ik denk dat het heel belangrijk is. 38 jaar. In dezelfde positie te zijn. 38 jaar. Alleen maar op je plaats blijven zitten. God wil dat jij groeit. Dat je gaat uitstappen in geloof. Want uw geloof. Wat moeten we dan krijgen? Geloof. Als God muren voor jou neer wil halen. Of hij wil jou laten lopen op water. Wat heb je dan nodig? Water. Oh. Halleluja. Ja, wat feest de Heer voor. Ja. Kijk, daar zei ik ook, er is een hele grote grap van maken. En dat is God. Dat heeft God in mij gedaan. En daar ben ik zo enorm blij mee. Ik ben al. Je hebt het al. En God die gaat meer dingen in jou doen. Amen. Weet je wat het is? Wij moeten vaak in ons leven, moeten wij de verantwoordelijkheid nemen. Als we komen tot erkentenis de waarheid, dan moeten wij verantwoordelijkheid gaan nemen. En zeggen, Heer, ik neem mijn verantwoordelijkheid in mijn leven. Als je dat gaat doen, dan kan God wonderbaarlijke dingen in je leven gaan veranderen. Amen. Amen. Blijf niet een gevangene van je omstandigheden. Want er zijn heel veel mensen die vinden het eigenlijk wel prettig om eigenlijk in eenzelfde situatie te blijven. Ik had eens een keer een man, we hadden een genezingsdienst in Deventer. In een Afrikaanse kerk. En de Heer had al grote wonderen gedaan daar. En toen op een gegeven moment, toen openbaarde de Heer mij een man die stond achteraan in de kerk. Ik zei, hey, wil jij komen? Wil jij komen? En hij kwam en hij was kreupel. Ik zei, wil jij wel genezen? En hij was aan het kauwen, een broodje. Schouders ophalen. Maar is niet nodig. En toen vroeg de Heilige Geest, wat is hier aan de hand? En toen vertelde de Heilige Geest mij dat hij uit Congo kwam, dat hij het mee had gemaakt in oorlog. En dat ze het te pak hadden genomen en dat ze zijn benen hadden verbrijzeld. Maar doordat hij dus zijn benen verbrijzeld had, had hij dus een verblijf gekregen hier in Nederland. Maar God die wou iets anders doen. God die wou genezen. Maar hij wou niet genezen. Want hij was bang dat hij dan weer terug moest naar Congo. Maar ik geloof erin dat God jou tegen jou zegt vanavond. Neem jouw positie. Neem die op.
Want ik geloof erin dat God deze man had willen genezen. Ja. Amen. Ik had zelf, had ik ook een probleem in mijn leven. En ik had in eind januari, had ik mijn voet had ik gebroken. Ik hou nog wel eens een keer van stiekem naar de koelkast toe te gaan s'nachts. Jullie doen dat nooit. En dan zoek ik altijd de lekkerste repen zoek ik uit die daar liggen. En op dat moment, ik was bij het bukken en in één keer ging ik dwars door mijn voet heen. En ik denk, oh jee, wat is hier aan de hand? En ik ben maar weer strompelend naar boven gegaan, op mijn bed gaan liggen. En de volgende dag, mijn voet was heel erg dik. In 9 dagen heb ik ermee rondgelopen. En ik denk van, nou heer, ik ben gewoon voor u klaar. En u zal mij wel genezen. Ja, gebeurde niet. Nee? Nee, niet gelijk. God was al bezig, de genezing was al ingetreden. Maar God wou me iets leren. Soms moeten wij onze oren en onze ogen niet gaan sluiten voor realiteit. Soms moeten wij onze oren en ogen open houden om te weten wat is realiteit. Je hebt zo'n leuk programma, heb je een commercial, een reclame. En dan is er een oude man en die heeft een gehoorapparaat, heeft hij van beter horen. En dan op een gegeven moment is een kleinzoon die is daar. En die kleinzoon die zegt tegen opa, opa. En die praat met opa. En dan op een gegeven moment gaat oma praten. En dan doet hij op een gegeven moment gauw die hoorapparaat. Doet hij zachter. En zegt hij, kijk lekker, ik heb oma niet gehoord. Maar zo is het ook in het dagelijks leven. Je kan soms je oren willen sluiten voor bepaalde dingen waardoor je doof wordt. Soms moet je zeggen, op dat moment, die geest die jou probeert doof te houden, om die te verwijderen in de naam van Jezus. Want God wil zijn kinderen vrij hebben. Ook voor mij was het op dat moment, dat ik durfde eigenlijk niet meer voorwaarts te gaan. Ik word wel een beetje sentimenteel. Ik had ongeveer zo'n 10 jaar erop zitten van wonderbaarlijke genezingen. Niet alleen hier in Nederland, maar ook naar het buitenland toe. Maar ik had een moment in mijn leven dat ik heel veel problemen had. En ik moest keuzes maken. En ik kon geen keuzes maken. En het was zo moeilijk voor mij. Totdat mijn been brak. Mijn voet brak. Toen liet de Heer mij zien. Van Hans, je zit op een breakpunt van je leven. Je moet een keuze maken. En ik zei, ja, maar vader, dat vind ik zo moeilijk. En de Heer zegt, wil je uitbreken opnieuw? Ik zei, ja, Heer, dat wil ik. En toen kwam ik met mijn grote vriend Edward, kwam ik aan aanraking. En ik nodigde hem uit bij mij in de gemeente, om te gaan komen en daar te spreken. En Edward werd gebruikt door de geest van God, om op dat moment te gaan profiteren. En hij zei, ik zie een immens groot podium. En ik zie dat God enorm veel dingen voor je gaat doen. En toen werd ik herinnerd aan het verleden wat God had gedaan. En ik zei, Heer, ik wil terug daar. Ik wil mij niet meer focussen op techniek, op geluid, het hoort erbij. Maar ik wil mij focussen op Jezus, op mijn doel. En ik heb gezegd, Heer, hier ben ik. Ik heb pas geleden heb ik al mijn bedrijven heb ik in de handen gelegd van de Heer Jezus. Al mijn spullen heb ik in de handen gelegd van de Heer Jezus. En ik heb gezegd, vader, ik wil niet meer gaan voor techniek, maar ik wil gaan voor u. In alles. En dat wil ik je vanavond wil ik je meegeven. Het is zo belangrijk om te focussen op Jezus. Maar voordat ik mensen naar voren ga roepen, wil ik iets anders doen. Ietsje anders. Ik heb het echt heel duidelijk op mijn hart. Ik heb net gezegd van zoek niet naar genezing. Maar zoek de genezer. Zoek niet naar bevrijding, maar zoek de bevrijder. En dat is Jezus. Misschien heb je je focus nog niet op Jezus.
Misschien heb jij je leven nog niet gegeven aan Jezus. Wil ik hier alle mensen vragen om even de ogen dicht te doen. Iedereen te kijken naar je buurman of je buurvrouw. Maar ik wil gewoon even vragen aan jou persoonlijk, zodat jij hier zit. Als Jezus vanavond terugkomt en hij komt terug, dan is de vraag: ben je erbij? Ja, amen. Ben je een kind van God? Ik hoop het wel. En als je denkt dat je dat niet bent, en je weet van ik ben nog geen kind van God, dan wil ik je nu vragen om je hand omhoog te steken. Oké, dan mag je zo naar voren komen. Zijn er meer mensen die hun leven aan de Heer Jezus willen geven? Zijn er meer mensen? Het is zo belangrijk. Je kan genezen worden. Maar God wil niet alleen genezen. God wil jouw leven. En dan gaat het niet om dat je zoveel keer naar de kerk toe gaat. Het gaat om dat je naar Jezus toe gaat. Halleluja. Zijn er meer mensen die hun hand omhoog willen steken, die hun leven aan de Heer Jezus willen geven? Mag jij naar voren komen? Oké, ik ga met je bidden. Oké, Vader, ik dank u wel voor deze zus. Ik dank u wel, Heer, dat zij ook haar leven aan u wil geven. Ja. En spreek maar uit, Heer Jezus. Heer Jezus. Hier ben ik. Hier ben ik. Ik wil mijn leven aan u geven. Ik wil mijn leven aan u geven. Ik wil het helemaal aan u toewijden. Ik wil het helemaal aan u toewijden. En wil u mij vergeven. Wilt u mij vergeven? Wilt u al mijn zonden vergeven? Wilt u al mijn zonden vergeven? En wilt u mij nu aannemen als uw dochter? En wilt u mij nu aannemen als uw dochter? In Jezus' naam. In Jezus' naam. Amen. Amen. En als God mijn vader is en hij is jouw vader, wat zijn wij dan? Zijn kinderen. Amen. Broer en zus. Halleluja. God zegen. Halleluja. Prijs koning Jezus. Is hier iemand die doof is? Wie is doof? Kom maar naar voren. Heb je het er al uit? Heb je je gehoorapparaat er al uit? Of niet? Oké, mag ik hem? Wie wil er nog één hebben? Ja, je hebt er nou vanavond niet meer nodig. Amen. Halleluja. Gabriel, wil je naast mij komen staan? En wil jij de microfoon voor mij vasthouden en de olie voor mij meenemen? Halleluja. Wat een assistent, hè?